De politie had van de morgen 3 mensen aanhouden in verband met een mishandeling in Ljouwert. Bewoners van een wenning in de Zondwarsstritte bellen de politie nadat een onbekende man die het onder het bloed ziet haar een huis inkwam wie. De politie weet net waarom hij correct naar deze wenning tagong is. We denken dat deze man heel erg verward is, want we ben ik mooi een aantal collega's, maar deze man het ziekenhuis geweest, wie de man behoorlijk in paniek, verward. Eigenlijk dat is het beste hoe ik het omschrijven kan. Dus hoe die man hier nou in één keer te gaan, want er is geen relatie met dit adres, met deze man en de bewoners hier van dit huis. Het is voor u al je uitziekje. De politie kwam naar onderzoek uit bij een wenning onder de Koopmanstritte in Ljouwert. Daar zijn 2 mensen aanhouden, een Ljouwerter en een Rotterdammer. Ik de verwoede man, een Ljouwerter, is aanhouden. Nou, hij is op dit moment weer op het politiebureau. Hij is onder behandeling geweest in het ziekenhuis. Hij had snijwonden opgeroen. Waar dat exact gebeurd is, dat ben we op dit moment aan het onderzoeken. Of dat nou in een wenning in de Koopmanstritte plak van had of hier in de Zondwarsstritte, dat is voor u al hier nog abracadabra.